Er wordt nu over gesproken in de Tweede Kamer en uiteindelijk zal er ook een beslissing genomen worden in de Tweede Kamer. Maar voordat die beslissing genomen wordt, zijn er nog geen schepen die ingezet zijn. Dus het is puur voor onderzoek? Het schip is hier echt voor de warmweerbeproevingen. Het schip is bezig met een hele reis met beproevingen. En ze doen hier de warmweerbeproeving omdat wij een logistieke basis hier hebben die dat kan ondersteunen. En ja, dat is echt zo. Dat is echt de reden dat ze hier zijn. Stel dat dat zou moeten veranderen, wat moet er dan gebeuren? Nou ja, dan moet er initieel natuurlijk een beslissing genomen worden in de Tweede Kamer. En als die beslissing genomen wordt, dan moet er met het ministerie van Defensie besloten worden wat we dan precies gaan doen. En voordat die hele trein in gang wordt gezet, is het nog gissen naar wat wij gaan doen. En of wij iets gaan doen. Is dit het perfecte schip om ons te verdedigen? Nou ja, dit is geen verdedigingsschip. Dit is een ondersteuningsschip. Dus het schip is echt gemaakt om andere schepen op zee te bevoorraden. Maar dit schip kan wel mee in een verdedigingssituatie. Het zal dan de echte oorlogsschepen met veel wapens, met veel sensoren, zal het dan voorzien van brandstof. Zodat die schepen langere tijd op zee kunnen blijven. Stel eens dat de Tweede Kamer nou zo'n beslissing zou nemen. Hoe snel zijn jullie dan klaar om in actie te komen, bij wijze van? Ja, dat is heel lastig te zeggen, omdat dat echt afhankelijk is van welke beslissing de Tweede Kamer maakt. En daarbij dus ook wat onze specifieke taak gaat worden. En zolang die beslissing niet genomen is, is het ook dus niet duidelijk wat voor taken voor ons weggelegd zou zijn. Ja, en dan kunnen wij ook niet beslissen wat voor middelen daarvoor ingezet gaan worden.